Goedenavond en welkom bij het politieke programma van Omroep Friesland. En dat is het Politbureau. Uw gast is de politieke leider van het CDA in Friesland, Sander de Rauwe. Ian voor 50 plus. 6 voor Forum voor Democratie. De politieke kaart van Friesland is vrij wat verloren, zo'n die. Nijkommer, Forum voor Democratie, is de tweede partij worden direct naar het CDA. Forum voor Democratie die net maar debatten en vierde geen provinciale campagne. En dan toch zo'n oerwinning. Hoe kan dat? En hoe moet het nou verder? Ja, we vragen die we stellen aan Sander de Rauwe, politiek leider van het CDA. Welkom in de studio. Weer de skok van de verkiezingen eigenlijk al een beetje te boppen. Jawel, ja, zeker. En het weer natuurlijk net heel en dol onverwacht dat Forum het goed die. Maar zij ja, dat wie net verwachten. Ik toch mij net, ik toch wel 3 of 4. Maar zij is een hele mooie uitslag voor Forum. Ja. Maar de acht van het CDA is vanzelfs echt heel mooi. We hebben in Wiesman, maar geen enkele campagne heeft het Forum mooi in. We kennen de meesten in Friesland haast net. Dan kan je alleen maar zeggen, het goedien, dat ze toch zo volle meesten bereiken. Zeker, maar als je de campagne weer de wol van Forum, maar op een oren manier. Net in digitaal, Friesland. net zo bot in Friesland en net specifiek oer Friesland. Maar landelijk weer het geweld van Forum natuurlijk heel groot. Nee, net was toch dan als CDA, we gaan maar foodtrucks, oeren, bedelven, posters en we debatteren. Zij toch niks, het kost het geen zin, het kost het geen energie. Ze willen sliepen drie. Zeg maar, weet ik dan. Ja, maar als je het verschil van grut worden is 1, maar grut bluwen, dat is 2. En dat is Champions League politiek en dat docht het CDA. En wij zijn grut bleun en dat is nog dreger, nog moeilijker dan in 1 keer grut worden. Ja, we zeggen 8 zitten hebben helm. Je hebben er 1 inleveren. Toch, ik al het landelijk beeld meenemen, ben je wat tevreden? Ja, het sowieso is het echt gewoon op een hele grote eer. Dat is de grootste worst als CDA hier in Friesland. We weten natuurlijk dat we een stabiele groep achter ons hebben. Maar elke eer is het weer samen. Maar ze gewoon voor knokken. Het hard werkje. Dat houden we die in. En dat is echt gewoon geweldig. Is een heel mooi resultaat voor het CDA en voor uw vrijwilligers. Dan zit je aan het stuur. Dan maak je dus nou die informatie van. Maar is zo'n Forum voor Democratie voor je een serieuze partner om te zien dat je daarmee in de Friese regering komen kennen? Ja, 100% serieus. Het gaat net alleen nog om de coalitie. Het gaat ook om de komende 4 jaar. En er wordt een hele protte oerforum sprutsen, maar nog net zo volle mei-forum sprutsen. Dat komt vanzelfs ook omdat Forum nog wat voorzichtig is en net alle interviews docht, ook net bij hem. Maar ze komen er wel aan en ik zeg naar u om mijn Forum, maar ook mij de orenpartij geert te werken. Misschien is het goed om te zeggen, we hebben Forum natuurlijk uitnodigen al heel vaak voor dit programma, voor orenprogramma's van Omroep Friesland. Ze willen net. Irriteert je dat trouwens eigenlijk? Dat ze haar helemaal net profileren, dat is helemaal net maaidoggen eigenlijk? Nou, het vreemde antwoord is misschien wel nee, want ik snap gewoon hun marketing. Want uiteindelijk is dit wel een beetje politieke marketing. Wat Forum politiek is toch meer dan marketing? Dat is om je ideeën voor het lucht te brengen. Ja, maar dat doen ze wel maar op een oren manier. Vooral centraal stuurt. Nou, dat zorgen we ook wel bij orenpartijen. Maar dat past helemaal net bij provinciale verkiezingen. Nee, maar dat is gewoon een feit. Ik zoek je op, Fred, provinciaal politicus. Contact met hun hand, maar de heer Goudsvaart en consorten. Heel allemaal sprutsen. Ja, nou, we halen al contact gewoon via de app, dat is het begin. En dat gaat natuurlijk wat traag, maar dat komt wel. En ik zeg naar u om het contact te hebben, maar via het net, ook bij een PVV, ook wel bij een SP, zorgt ze ook altijd wel een hele stevige landelijke sturing. Dus helemaal nee is het net. Nee, maar mijn vraag weer, irriteert het je? Nee, het irriteert mij net. Wat jij erbij? Het jij er gewoon bij. Dat is de kar van Forum en de kar van de kiezer. En dat is gewoon een feit. Ja. Joost zeggen van we zijn tevreden dat we 8 zitten houden. Het toch zeggen die traditionele partijen, die weten de kiezer net echt te vinden. Dat kan komen door landelijke invloeden, maar Forum komt net samen omheen. Hij heeft het wel goed in, ik de oude tijd, dat je hem zelf naar voren bracht bij de Friese kiezer. Ja, wij vinden zelf van wel, we hebben alles die wat we kunnen. Ik vind ik een hele mooie CDA-campagne viert. Ik, mij Sietske, maar ik, mij de kandidaten. Dus daar ben we gewoon heel tevreden over. En we wisten gewoon, het is even een zwarm in de politiek. De nieuwe partijen, die komen wat op. Dat jij trekt bij, dat had echt wel, jou had echt wel swing en reuring. Maar als de grootste wist, dan is dat altijd de eerste prijs. Maar letterlijk en figuurlijk. Wat leer je hem als CDA van die victorie van Forum voor Democratie? Ik in Friesland, 40.000 Friesen hebben op die partij stemmen. Wat leer je hem er als CDA van? Nou, wat wij zelf denken en zeggen is dat Forum stemmen loekt bij de SP. Dat we altijd toch wel een beetje de antipartij. Maar dit is de nieuwe antipartij. Ze loeken echt stemmen bij PVV. Echt een lietsbietje bij u wij. En dat snap ik echt, want wij zijn een brede volkspartij. Dus als een nieuwe partij opkomt, zit er altijd wat CDA in. Alleen wat ik wel zeg is, één keer de grootste woorden is
aardig en nieuwsgierig met de Grutse bluwen. Ja, Daar gaat het dat om snap ik. uiteindelijk. Maar mijn vraag is, wat is de les die je hem leren als CDA van deze winst van zijn eigen partij als Forum voor Democratie? Nou, wat we zeggen is dat als er nou een nieuwe partij komt, dan kan die volle gouden grut worden. Maar we zeggen ook dat PVV waarom gaat, dat een SP waarom gaat. Dus de les is ook, oké, grut worden is één, maar grut bluwen, dat is twee. En daarvan weten wij als CDA, als geen oor, dat is heel dreig. En dat is echt, dat binnen echte prijzen. En als CDA gaan we altijd voor de lange termijn. Dus een keer verliezen, dat jij erbij. Maar op termijn gewoon grut bluwen, dat is voor u altijd de doelstelling. En die hellen we nou En dan op mag je een nog maar zeggen dat het Forum dat ik bloot. dat is weer, ja, Ja. dat mag er gewoon zijn. Een eerlijke kans aan. Ik net steeds, het wat raar, wat jammer, wat vreemd dat ze het mij doen. Nee, Forum krijgt een eerlijke kans, wil het echt opnemen en dan zeggen we hoe jouw hier wil weer. Want Misschien ben ze er dan wel helemaal meer. Misschien net, misschien wel, ze zijn welkom en wij toch op een nieuws best om dan weer op een nieuwe de Grutse te worden. Ja. Dit was even zien naar die formatie. Hè. In 2012 jullie nog maar, wie het heel simpel. Toen ging Jim en het Partij van de Arbeid hier 24 zitten van het 43, Jim Koen was in 12 keer. Ja. Dat is nou net zo. 12 partijen in de steden, Ja. 12 van een sectie die het mooi in de verkiezings. En je bent misschien wel 4 en mogelijk zelfs 4 partijen nodig. Ja. Wat zou je dat? Ken dat? Of doe je hem dan te Ja. volle concessies? Nee, heel dol net. De eerste keer van 2 naar 3 partijen in Friesland, dat wie echt opvallend. Hè? Daar hielden we het alle keer over. Kind dat wel. Nou, dat cool. Maar de ChristenUnie erbij. Letter ik ook nog de VVD. Nou, naar jouw partij, de Auron en hier. En dat wie gewoon hele goede jouw jaren. Dus het kan wel. Het kan wezen misschien nou naar 4 of op een nijfjouwer. Maar natuurlijk kan dat. En het voordeel ervan is echt best bij meerdere partijen. En de orde arrogantie echt van uw partij als CDA eerder gelukkig net. Want het wist gewoon wat het te geren waan. Fjouwer hierin, wie er nog een scale, hè? PvdA die rekken eruit. Dat namen ze hem als CDA bot kweer al. Ja. Maar de verkiezingsuitslag nou zeggen. En je zegt de tassissing die het PvdA en GroenLinks namen Katadien hè, dat ze onder elkaar verst houden zullen. Dan mat hij hem als CDA om beide partijen nou in zege in. Ik weet het net, hè, de informateur is nou dwaan, de Harry van der Molen. Rekken, hè? Toch? Ja, Zit maar, aantal. ja, maar het is het bent 2 vakken. Het is wiskunde en het is scheikunde. Het is rekenen en chemie. Dus dat komt nou de komende dagen op het kleed bij de informateur, bij Harry van der Molen. En we zijn heel erg nieuwsgierig, ja, wat jet hij, wat denkt hij, wat is het advies van de partijen, waar is het CDA on board. Dus dan kunnen wij inbrengen wat wij graag willen. Daar hebben wij het morgen en waar is je oor eerst maar uw fractie. En dan jaren we het wel. Maar voor jou zit er geen zeer richting Partij van de Arbeid hoe het Fjouwer hierin gong is. Heel dol net. Fjouwer Lien gong het net goed omdat de PvdA gewoon een groot verlies hier. Dat kwam net toch het CDA, maar dat kwam toch de kiezer. Toen zit ik heel oren meestal zelf. Toen hing je Remke van Maurik en Janne Witske de Vries die het nog maar om tafel zitten. Ja. Nou is het Marijke Roskam die de listloeker is. Het draait ik vaak om popkes, hè, als het gaat om een nijcollege. Kan je een beetje met Marijke Roskam door? Ja, zeker. We gaan op dezelfde squallen zitten en komen uit dezelfde streek. Je kan carpoolen, hè, want ze gaan naar Balzert. Ik dat nog. Ja. Ja. Dus die chemie is er. Die is er zeker weten. Ik zag het ook bij de Orenpartij. Ik zag een hele nieuwe generatie politici van die 30, 40 jaar oud binnen. Dus echt wel een jonge generatie. En in de breedte zag ik dat heel erg zitten. Ja. Als we dan toch even formeren. Tenminste, ik jou een voorbeeld. Leuk speeltje, we Ja, hebben alle zeker. elkaar Nou, van Partij van de Maarten, Arbeid, Partij van de Arbeid neemt GroenLinks maar, Jim neemt een VVD maar, dan maakt er een 5e partij bij. Dat kan ChristenUnie worden of FNP. Liep het dat een beetje aardig? Nou ja, 40 dan een grote winnaar als Forum. Nou ja, ik ga ervan uit dat Jim toch het risicovol vindt. Dat de meesten binnen net bekend, het partijprogramma is net bekend. Krijg je dan net LPF, PVV, gedoogsteunachtige toestanden? Nou, weet ik al net. Dus voor mij nou nog te 4. Ik vind het heel wichtig om nou eerste jaren van de informateur wat hij zocht. Als CDA hebben we aan het begin net zijn die partijen wel of net. Dus dat doen we nou echt net na 20 maart. We zeggen het gewoon wel. Ik vind het heel mooi en wichtig dat er een goed college komt met een goede chemie. Ik wil heel graag terug met de cultuur van Auron en Fjouwer hier te geren oploeken en oparbeidje met goed en stabiel beleid. En dan zeggen we wat waar mij dwaan wil daarom en of daar een meerderheid voor is. Je zegt het is chemie en wiskunde, dus chemie materiaal, je mag wat met elkaar kennen. Maar ik wiskunde, maar ik reken niet. Ja. Een fractie maar minder dan fjouwers zitten in de stiert, dat is eigenlijk haast net een serieuze kandidaat voor het college. Nou, wat we gewoon zeggen in de praktijk, de lidse fracties met 12 treien zitten. Het is altijd een hele protte werk om in een college te zitten. Het is best wel een protte oorstemming. Het kan zeker wel, maar noffelijk is het net altijd. We zeggen het bij de FNP, met fjouwers zitten. Ja, die hier gewoon groot werk om echt gewoon de oorstemming. Maar GroenLinks hebben 2 en SP'ers hebben 2, die hebben natuurlijk dik verlen. Ja. Ben je hebben nou dat er nog een informateur bij komt trouwens in de steden? Want wetenschap, dat is natuurlijk een soap, hè?
Nou, ik weet niet of Maar het een twa soap is, informateurs. maar ik zeg wel dat we het bij de Steerte Oorsdag heel zorgvuldig mij elke niet en net zoals bij het wedstrijd mijn lidsgroepje beginnen en dan de rest verjitten. Dat wil ik bij vastnet. Gewoon een goede procedure, transparant wezen, ik naar Boetenta, welke partij brengt wat in en dan zeg het wel over 12, 3 weken wat het advies wordt. Oké, nou, we laten eens even zien naar hoe dus cartoonist Gerco van Beek naar deze materie en natuurlijk naar Sander de Rauwers, jongen net. Nee, de taart moet verdeeld worden en net alle stukjes belieken smakelijk. Nou, we zullen zien hoe het proot. Wie is wat treien, dan zal de informateur maar zijn bevindingen komen. En zullen we zien hoe het vier gaat met Friesland de komende 4 jaar hier. Maar Sander de Rauw er ongetwijfeld bij. En daarom hoop ik dat je beschikbaar blijft voor dit programma, het Politbureau. Graag die en ik blijf nog even. Oké, mooi. Ontzag hier het Politbureau, bedankt voor het zien en graag ontnaaien weekend.